Beste kijkers, we zitten hier in een geweldige omgeving. Ik werd hier als het ware door allerhande vastelovensartikelen aangekeken. Van allerhande verenigingen. Helaas niet van alle verenigingen in Romeinië. Vroeger was het eigenlijk alleen iets van de Nuul. Maar ze hebben in ieder geval dit stukje winkel opgesteld voor alle verenigingen van de SRV. Samenwerkende Romeinse vastelovensverenigingen. En iemand zit er echt mee bezig, Gilt. Die zit hier neer mij. En die is eigenlijk door een andere, ook een AJU, de minst mogen we maar zeggen, hè? Ook al een jaar of 40 met lopende door of niet? Oh, 40 nog niet. Niet, maar toch een heel stuk. Nou, du hebt deze mannen, Ben, du hebt deze man aanbevolen, Louis. Ik heb Louis aanbevolen op het feit, als iemand die normaal in de stad komt, heeft Louis altijd wel eens een keer zijn lopen als stadsgids met zijn VVV-packs gaan. Maar dat is niet alleen wat Louis duidt. Louis dat duidt ook heel veel voor de vasteloven, met name voor de UL en hier voor het museum. En daarna hebben we Louis nog altijd een prinsenwandeling met alle SRV-verenigingen. Dat er de week voor de vasteloven een wandeling maakt door de stad, waar ze heinde en ver toch wel bekend om staan. En dat is voor dich de reden geweest om te zeggen, de Louis, dat moeten we een keer als vrijwilliger van de week pakken. Ja, ik zie dat Louis, die heeft er niet alleen een week van tevoren weer gaan, die heeft dat hele jaar weer gaan. Het is altijd of schrijf verzamelen, mensen vragen, heb je nog gehad, thema's bedenken in zo'n museum van, we gaan voor dit jaar, vorig jaar was bijvoorbeeld de bevrijding, de oorlog en noem maar op. En nu heeft er dan een stuk gemaakt van de SRV-verenigingen, dat die ook eens aan het bod komen. En dat trekt natuurlijk ook wat mensen, want die komen dus dadelijk allemaal kijken. En hij heeft er zoveel werk met, dat ik hem daarom vind dat er vrijwilliger van de week mocht zijn. Nou, Peter had het niet kunnen zeggen. En ja, ik ken natuurlijk Louis ook al heel lang, omdat ik al 34 jaar bij die SRV zit. Dat heet toch niet voorzitter, maar dat heet toch woordvoerder, zal ik het maar zo even noemen. Ooit zag Frans van Helling tegen mij drie, wil zo niet een jurkje van mij even doen, ik moest naar het ziekenhuis zoeken. Zo, ja, nou, dat jurkje is in nog wordt tussen de 35 geworden. Maar die SRV, dat waren vroeger de verenigingen, en dat wil Louis beter als ik bij wijze van spreken, die besting maar hoe de verenigingen van het Romeintje. Dus we hadden van Neel, Azoy en Leven, we hadden het Veld. En we hadden natuurlijk de stad. Dat waren het ook. Er waren nog de Ruimte Graandulkers er nog eens even bij geweest. En toen kwamen de Donderbul en toen kwamen de Hoofdgangers. En toen kijken toen ze ook al een van de ouderen. En toen kwamen de Kindzuilen. En daarna kwamen Herten. De plekkers de plekkers zitten wel bij de SRV, maar niet actief. Maar wel de waterratten. En toen kwamen nog een keer zwamen met vader Aartje. De opslokkers. En nu natuurlijk de jongens van de Fortmutsen. Dus dat zijn eigenlijk de... Ja, en nu best u er volop mee bezig met die SRV-vereniging. Even, want dat zit me eigenlijk vuur aan. Hè. Maar ik mis er een paar, Louis. Wem zit er, hinkt er nog niet bij? Nou, we hebben dus als idee gehad, want we moesten elk jaar gaan bedenken als thema voor het museum. Dat we ook ruimte uitrichten voor de Romeintse vastelovensverenigingen. Rondom de Romeintse vastelovensmonumenten. En ik heb dus alle verenigingen 3 keer aangeschreven. En helaas heb ik van 4 verenigingen geen reactie gekregen nog. Ze stonden er wel in, hè. Naam, ja, ik wil ze niet shamen en blamen, maar er zijn een paar verenigingen die hadden kunnen reageren. De Kindzuilen bijvoorbeeld. Ze kennen nog de Donderbul. De Donderbulmissen, vanaf vermissen 4 verenigingen, die kennen nog. De tuinhagedissen, die kennen nog. Een verpleegje inkomen nemen, toen met aanstaande zaterdag, dan moet het toch eigenlijk wel verdig zijn. En het idee is eigenlijk de Romeintse vastelovensmonumenten promoten, die vastelovensmonumenten en dan daaraan gekoppeld de monumenten van de vereniging. Gerrit gaat metgebracht als veldmuis een groot schilderie met allerlei eimuts en medailles. De Hopslokkers heb ik het gebracht. Elke vereniging heeft zo zijn eigen herkenbare puntje metgebracht. Colbertus met een Milan bijvoorbeeld. En zo kent ze dus genieten van een klein stukje van de Romeintse vastelovensmonumenten in het
Ulemuseum. Ja, die net toevallig vergeten. Coubertus, die horen ook nog bij die oude garde. Die Hè, zijn want van dat, 56 hoor. ja, die zijn door Kolen destijds opgericht. Die hebben zo op de Mien spreken. Dat was ongegroeid zo dat. En vanuit die bus hebben die toen, mijn vader was ook hier in de tijd, hebben die Coubertus opgericht. Maar nu, ja, dat is het ene ding, de ene kant van dicht. Ja, het is natuurlijk een heel aantrekkelijke kant, want dat hebben heel veel jullie in de gaten, maar dat verbindt wel. Het verbindt wel de UL met die andere verenigingen. Het is al eens anders geweest. Hè. Dat weet ze ook. We hebben gewoon een keer. Maar ja, dat hoort wel een beetje bij de Vasteloven. Dat hoort ook een beetje spiegel. Ja, maar het is toch ook wel natuurlijk heel scherp geweest. Hè. Dat, ik kan me herinneren dat ik in een week of 3 naar Amerika ben geweest. En toen hadden die bij de Veldmuis en de tijdelijke vors. En dan worden ze de tijdelijke vors niet voor de schenen stampen. En dan dacht ze, als er een drukken, maken van hem groot vors. Ja, dat was natuurlijk het ergste wat er een munt kost. En als ze nu dus, wij hebben overal groot vorsten heet. Dus, ja, Berkooks opgekeken toe. En daarvoor waren het natuurlijk Dr. Anders Nemers, Johansen. Dat was de eerste grootvorst. En dat was eigenlijk ontstangen hoe het vooral van ook een beetje verbindend voor die andere vereniging op te treden. Nou ja, goed. Ik was toen al voorzitter van, maar dat was niet de achterliggende gedachte. Maar dat kwam heel lang in de vereniging geweest die dat niet kon uitspreken. Dat is Vastelovend vieren voor samen. Hè. Kijk, en alleen maar alleen. Natuurlijk is het als Einzelganger leuk in de stad te lopen, maar alleen Vastelovend vieren, zonder organisaties, dat ga je niet. En daar is ook natuurlijk de SRV voor en daar zijn veel met het Ulemuseum natuurlijk ook voor. Er natuurlijk wel verbinding liggen naar de ganse grotere mensen Vastelovend. Want ja, het moet dan toch ook maar voortbestaan. Hè. De komende 10, 15, 20 jaar hebben we weer vrijwilligers nodig die dit gekke werk, bij Stichthuis, met Veerdoorn, die dat gekke werk willen dragen. Want ja, dit museum, ik mag niet op de shower kloppen of zo, maar dat doen we met een paar man. Veer met de commissie Historie en Archief. En het toezicht doen we dan samen met de dames, heren, senatoren die het toezicht houden op Sloterdijk. Dat is eigenlijk het clubje waar dit museum terug. Stel eens even voor de kijkers toe, wat is senatoren? Senatoren zijn de mensen die nu al die haar sporen verdiend hebben. 54 jaar en ager, die grootmeester zijn en die in een groot aantal jaren de dienst hebben gedaan binnen het algemeen of het dagelijks bestuur. En die dan samen een clubje vormen van mensen die er nog wel bij willen horen. Zoals Ben dat ooit zei, met de Senaat valt ze niet in een gat. Dat heeft ze in ieder geval nog binding met het Oetrain-gezelschap. Dat is onze Senaat. Daar besteden inmiddels 11 jaar en in het laatste is er ook een kleine collage van te zien. Ja, kijk, iedere organisatie heeft zijn eigen vorm van senatoren. Hè. Ik ben nog voorzitter van de BCL en in het midden. En dat betekent namelijk dat die senatoren hebben, dan kent ze dus 111 euro best door senator. Dan kreeg ze een senatormutsje en dan betalen ze elke keer 111 euro. Die kreeg ze eigenlijk per jaar medaille, En voor de rest is dat dus elke vorm van senator. Dat geldt ook voor alle titels die Geer hebben, of die wat Veer hebben, of ergens anders zijn. Die zijn allemaal anders. Maar dat wil zo als archivaris en als geschiedschrijver van de gemeente Vastelovend meer. Ja, dat is natuurlijk de historie van de NUL, die historie van de Vastelovend. Dat begint al met de Vlagers, met de smokers, wat we ook laten zien. Dat gaat dan verder met uiteindelijk 1936 oprichten van de NUL. Even later komen die van Euver de Breer, later VV de Veldmuis. En zo ontwikkelt zich daartoe de vastelovensverenigingen die van nu hebben. Jongere en oudere vastelovensverenigingen. En wat Stig net zei, uitgebreid met de SRV ook vanuit de kernen rondom de stad. En die samen maken we hier in het museum dan een beetje vastelovend. En dat samen doen we ook op alle andere manieren. Zoals, misschien kunnen ze dat daar nog op, samen met al die verenigingen door de stad wandelen. Ja, dat is een soort. Er is heel veel dingen, want uiteindelijk dragen de verenigingen zich doorheen ook naar de toekomst toe. Hè? Want we bezoeken elkaar heel stevig, want anders zijn de evenementen eigenlijk allemaal altijd door opgeschreven voordat ze überhaupt als ze niet met elkaar bij elkaar komen. En dat geldt voor recepties, die van Weert snappen er helemaal niks van. Hè? En als ze naar het Zuidenhuis helemaal niet meer, want er is een receptie met 2-3 uur afgelopen. Ja, hier loopt een receptie, bij Jos is het 8-9 uur. Dat is steeds te drentelen met allerhande mensen. Ja, en als er weer was gezegd, moeten we dan die liedjes wel allemaal zingen, en moeten die dansjes allemaal zien. Ja, jongens, dat is een beetje kruisbestuiving, ook een beetje competitie. Maar dan spreken ze elkaar ook bij met de secretarissen, met de verenigingen die er stonden te wachten. Daar maken ze ook contacten met. En die contacten die zijn niet van 1 jaar, maar die zijn voor heel veel jaren. En dat maakt ook de vriendschap met de vastelovensvereniging
gaat wat meer is als alleen maar een glaasje bier drinken en gaat verkleed en geschminkt door de stad lopen. Vastelovend is ook heel veel samen vieren, samen onder de arm nemen, samen de vereniging dragen, of het nu de een of de andere vereniging is. Ik ga het ouder of het jonger, maar samen vastelovend dragen. Ja, en dat laatste ben ik gans met de gens. Maar wat nog zonder is wat de laatste jaren gebeurt. Ik weet dat ik in de 80, ik was in 1980 prins bij de kijkertoes. Ik ging met mijn zaak verhoezen naar het veld. En toen dachten die van de vijf, het is wel een interessante zin voor bij ons, bij de vereniging, als fors. Dus die kwamen mijn zaak openen, door in die Eiermien. De kapel bezig gedaan, maar wil ze de fors weer. Ik werd ook naar die kijken toe, want daar hadden ze me ook al gevraagd voor van alles en nog gehad. Ja, en ik ben toen fors geworden. Maar dat was in Remeun, toen dat hij een doodzijn. Als toen dus van kleurwissel. Ja, vereniging hopper of nummer op, partijhoppers heb ze vandaag ook. Maar ja, goed, ik had er allemaal niet zo van meuten met. Ik bedoel, ik had toch mijn zaak en zo. Maar als het nu is, we zijn afgelopen week bij de Donderbul op receptie geweest. En de prins van ons, dat zijn vrouw, was vorig jaar Donderqueen. Ja, die sting dus achter de tafel bij die vrouw. En ik ging dus de prins die vrouw bij de Donderbul feliciteren. Ja. Met haar, begrijp je? En dat is zo prachtig, hè. Ik vind het zo kruisbestuivend naar elkaar toe. Dus dat speelonderling met elkaar een beetje kuiten, als ze aan de microfoon steeds, met dat kuiten oog, boeten, dat nemen ze het zoiets, mogen iedereen zien, maar dat ze er steeds te wachten, dat ze met die andere vriendjes klasjoneren, dat ze contacten liggen, dat ze ook vriendschappen maken, van Colbertus bijvoorbeeld, of van de Kakertoes. Dat zijn niet alleen maar mensen die ze kennen van de vereniging, maar zijn ook best wel goede kennis, of misschien zelfs wel vrienden die ze kent van Oete Vastelovend. Wat me nu triggert, hè? Du bent nooit prins geweest. Ja, dat is een fout van de vereniging. Ja, doe wel. Nee, ik ben nooit prins geweest. Nee, nooit prins geweest. Ik ben wel altijd bij de Ulen geweest. Altijd bij de Ulen geweest. Maar als je dan bent geweest, ja, dat heb je onlangs, uit Amsterdamse syndicaat. Ja, maar du bent dan nooit prins geweest. En dan denk ik beneden, gelukkig nu al dat ook. Nu hebben ze dan de jongste prins, wat ze ooit hebben gehad in de geschiedenis. Knap, dat hebben 23 jaar, hè, dat dat lef heet. En dat had net jeugdprins kunnen zijn, bij wie ze spreken ook. Hè. En weer hebben de ervaring, als ze te jonge lui pakt, dat die ook 10 jaar later zegt, had ik toch 10 jaar gewacht. We hebben het afgelopen zin gehad voor brunch met de Senaat. En dan komt onze prins voor het eerste keer bij ons om kennis te maken. Hè. Ik zeg tegen hem, met 9x11, met 10x11, met 11x, met 12x11. Hè. Best ik nog lid van de NUL. Dat is best nog jonger als de gemiddelde heeft die van de Senaat nu. Zo lang moet hij nog met. Hè. Dus, zo trekt ze natuurlijk naar de toekomst toe. Hè. En datzelfde toekomst is natuurlijk ook... ik zal het dan maar even dik in het oor fluisteren met al via de microfoon. Ze doen we dat dus ook vanaf 2003 met alle SRV-verenigingen een stadswandelingen. Ook dat geeft de binding per jaar en het geeft ook de binding met de vereniging. Al die jongens, al die dames, East Queen, Mean Queen enzovoort, die mogen met wandelen door de stad. Historische, hysterische, flauwekul en gezellig wandelen door de stad. Ja, en dan komen die terug, en dan is meestal komen die terug en dan werd de foto gemaakt van alle prinsen. Hè, en daarna moeten ze weer terug naar de stad, want er werd weer de foto gemaakt door de gezet. Maar het schoon hiervan is, als die jongen dan terugkomen, en die komen dan terug op een toersbasis, en die vertellen dan van wat Louis, of wem dat ook dan is, het gezag, wat die haar verteld hebben. Hè, over een rijmpje in de kathedraal, waar ik dan vroeger nog nooit van gehoord had. Je weet gewoon wat dat voor een rijmpje is. De duivelskloof. Ja, om het te noemen. Hè. Dus dit soort dingen, daar brengen die dan met. En dat is toch... Maar nu kun je een grote gevolg. Ik kan niet zeggen als SRV-voorzitter, en dat hebben ze zelf ook al ervaren. Vroeger hadden de prins 2 adjudanten. En vroeger ging ze toen met 7, 8 verenigingen. Plus een prins met 2 adjudanten. Dat waren dus 24 mannen. Ja, zo gaat het, 30 man. Ja, nou, en daar ging ze met roet. Nu hebben we dus 14 verenigingen. Let op, 14 verenigingen. En die prinsen, veel verenigingen hebben ook ondertussen een koningin. Of in dit geval zelfs een koning. Dus zelfs, een kapel. Maar nu is zelfs de hoofdgangers, hoogvonderen, die twee dingen, die hebben een East koning. Ja, dan zeg je, ik ga wel van al die variëteiten.
Maar die hebben ook nog allemaal, ik zag in Azel geloof ik, waren ze met 6 man geloof ik als adjudant. Ja, ik heb dus allemaal ik heb haar de secretaris aangeschreven, uitgenodigd voor die stadsprinselijke stadswandeling. Ik heb vanmorgen geteld, er zijn al 94 mensen die komen. Van de verschillende verenigingen. Van sommige verenigingen met 5, 6 man, plus dan nog een keer een adjudant enzovoort. En dat is alles bij elkaar een club van, vorig jaar, laatste jaar, een kleine 100 man. En dat deden Ellie en ik vroeger, vanaf 2003. Vanuit het feit dat Schaaphuts was toen jubileumprins. Toen hebben we het alle jaren gedaan. Ellie had vorig jaar gezegd, dat is me te veel, ik stop ermee. En nu doe ik het nog, maar ik zoek wel opvolging straks. Ja. En dat wandelen ook, het gaat ook niet alleen. Hè. Ellie sponsort nog een beetje de broodjes enzovoort. Zelf sponsor ik een beetje. Ben gaat met de kern, met het geluid, met de muziek. Allerlei andere mensen die metlopen als een soort van achterliggende backup organisatie. Om dat toch te draaien te haaien. Maar vooral om toch een stukje historie door te geven. Dat ze gaat weten van wie de stad in elkaar zit. En dat ze ook straks weten, als ze met de optocht door Remien lopen, dat het niet alleen een optocht is, maar ook door Dorster Kathedraal. Dat is Sint-Christoffel, Dorster Duvelsknoop. En nu maar op, die historie van de stad zit ook gekoppeld natuurlijk weer aan die vastelovensmonumenten. Zit gekoppeld aan onze hele achtergrond, onze geschiedenis. Dus wat zeker van nu, en hebben we het er nu uit gezocht, een jonge prins die aan zakkenspier 12 keer 11 ook nog rondloopt alsof er nog net geen senator is, verzeuken dus. Jong lui die ook nog een paar generaties met kennen. En dan moest u het wel, toen moest het wel over kunnen geven. En kijk, als Ellie nu al, helaas, ik hoorde het ook toevallig het vorig jaar al, zei, ja, ik ken dat niet meer aan. Dat hoppelde dan ook maar achteraan. Wie spreken. Op een gegeven moment moest ze er ook een verjongingslag in doen. En misschien wel een dubbele verjongingslag. En de groep werd ook te groot. Ja, ik heb inmiddels, zo'n storm natuurlijk goed de stadsgids, hè. Ik ben inmiddels ook al 44 jaar stadsgids. En zo is er ook een storm via het initiatief van Schra. Ik heb een van de stad... Ja, gemiste kansen, Drie. Ja, dat was gevolgd. Ik heb nu een van onze jonge, mocht dat niet wel zeggen, zo dat ik dat een beetje te kort hoor, een van de jonge meisjes gevolgd als stadsgids om te komen helpen. Die in de kleinste net aangeboden om te komen helpen. Dan kunnen we een keer kijken. Er moet natuurlijk toch verjonging komen. Zoals eigenlijk die ganse Vosseloord verjonging moet komen. Ja, even gewoon kijken wie dat de komende jaren gaat. De kindersoverdragen is punt 1. De flauwekul en joeks overdragen. Weet je, dat moest ook Shelley kunnen vertellen onderwijs. En dan hebben we voor onderwijs een broodje van de pauw. En voor onderwijs een drankje van Danny, wat voor drinken. We hebben onderwijs een liedje wat ze zingen. De prins hebben haar eigen liedje natuurlijk. Hè. En we hebben natuurlijk onze geluidswagen bij ons. Een kern met een we zeggen we dat netjes ben, een ijzelderveur. Ja. Dus het is in alles vastelovend wordt overgedragen weer. Ja. We hebben dat gekregen van onze aaiers, onze grootaaiers. En dat moeten we ook weer, zeker als senatoren, maar ook als vereniging, overdragen aan de jonge generaties. Maar wie lang doe je dat? Dit is stadswandeling, vanaf 2003. Du hebt ze allemaal gedaan? Ik heb ze allemaal gedaan. Dus oké. En dat betekent dat ze het goed wil overdragen? Ik wil het de komende jaren overdragen, dat ga je nu nog. Dus bij deze via de zender, wie heet het meisje? Nienke Homan. Wie? Nienke Homan. Homan, echt een muntje naam. Of nee? Van Niel. Ja, oké. Ja, nee, en dan Dylan Tobbe, als die dat willen doen, ja, dan zou dat natuurlijk goed zijn. En dan kan ze nog een paar jaar eventueel aanbevelingen geven. Ja, jong, en dan kan ik alleen maar tegen die zeggen, ja, Loes, in politiek liggen we heel weer door elkaar. Maar dat mogen. Ja, maar waar was de loven? Denken we zo dicht bij elkaar. Ben de gaat die te bloemen geven, die komen van Ummer. Die heeft elke week ook wel zo'n prachtige bloemen. En die zullen met naartoe eens front gaan, denk ik. Ja, want die moet ik altijd missen. Of missen nog... Mijn partner moet ik me wel druk missen. Ja. Maar van een ander kantje wil het ook de laatste paar dagen hier in het museum ook met geholpen. Ja. Normaal doe ik dit met Rob Vastert. Maar hij is helaas krank. Ja. En dus mijn vrouw heeft nu met geholpen om toch een beetje te etaleren en zo. Want ja, alleen is maar alleen. Het is... ideeën bedenken en steeds weer opnieuw. Elk jaar weer een nieuwe uitstalling. En weet je vreugde van dich? Wil. Ja, ook Wil. En Rob, van echte bedankt, Rob vast dat vanaf het eerste beterschap. Wil, hij hem niet te veel toe, zo voor hem heel nodig. Een plukje komt nog niet toe. En dan hebben we natuurlijk ook de vlei. De krummele vlei van de eerschap. Ja, dat was vroeger die vak, hè, jong. Ja, dat was die vak. Ja.
Het is gewoon dat ze ook niet per se in het sunkje zat wees, maar het gaat natuurlijk ook om, we hebben er allemaal achter Oosttijd. Hè. Ja. De dames, heren, senatoren die het museum elke week maar weer runnen. Overigens, we zijn de komende weken elke zaterdag open. En als je wilt, kunt je ook op een andere dag door de week of de andere tijden in het jaar een rondleiding regelen in het museum. Eventueel met een stadswandeling of eventueel zelfs met een vastelovensstadswandeling. Waarbij, als het beetje lukt, u gewoon nog wel een keer wil zingen. Nou, hoor je dat allemaal mensen toe. Het is zaterdag of van wie laat tot wie laat? Van 11 tot 11:30. Van 11:30 tot 11:30 op de Hamstraat nummer 19. 19 en dat is het vroeger. Rolkes, een schoonwinkel. Ja, en Rulkes is ook prins geweest, geloof ik. Roebroekse was ook prins geweest, hè? Ja. Zo, Roebroekse. Ja, dat was en het. Jos En Joost is zo de overkant, ja. Ja, alles lieve Rolkes, kan ik me nog herinneren. Goed, nu, dat is het. Prachtig. Wat zit er? Louis zegt eigenlijk allemaal, het gaat niet om mij, het gaat niet om iets, het gaat om alles. Alles wat dit mogelijk maakt, zijn die vrijwilligers, zijn die senatoren en waarop vaststaat, is het meisje Toes, dat die ook even toe met hulp. Het is gewoon de verbinding tussen alle verenigingen. Heb je Toes ook immers, of in uw eigen omgeving, die zich vrijwilliger van de week zou mogen nemen? Ja, dat zou het, laat het ons weten. We komen met de cameraman langs, met Perry. We hebben de bloemenbios en de flybios. Je moet alleen zorgen voor de vrijwilliger. Met u. En dit zit je de volgende week op kanaal 45. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Albert Heijn Heerschap en Bakkerij Heerschap. 365 dagen per jaar ambachtelijke en verse producten van Bakkerij Heerschap. Verkrijgbaar bij de Albert Heijn Heerschap supermarkten in Roermond.